Hoi en leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video op mijn YouTube kanaal Ajiba My Life. Vandaag heb ik weer een nieuwe video, mijn top 10. Ik heb al eerder deze video een keer gedaan, maar dat was mijn favoriete YouTubers. En dit keer leek het me leuk om mijn favoriete Be Brave liedjes met jullie te delen. Zoals jullie weten ben ik fan, nou niet fan, maar hou ik van de muziek van Be Brave. Ik heb ook de CD van Be Brave, ik heb heel veel dingen van Be Brave. En ik ga vaak naar concerten toe van Be Brave. Oké, en dus laten we snel beginnen, want anders wordt dit intro veel te lang en daar heb ik geen zin in. By the way, ik ga trouwens wat vertellen over het liedje. Dus bijvoorbeeld, ik zeg maar een liedje en dan komt er achter een klein stukje van de videoclip van die song of een stukje fragment. Dus let's go! Op nummer 1, of nee, ik zal bij 10 beginnen. Ik begin bij 10. Op nummer 10 staat Vanavond is van jou. En dit liedje is wel heel erg leuk. Vooral omdat ik de videoclip ook best wel leuk vind. Ook bij het strand en gezellig. En helemaal van jou, vanavond is van jou, jou. Vanavond is van jou, jou. Op nummer 9 staat Bad. En ik vind Bad vind ik ook wel een heel erg leuk liedje. Ik vind de videoclip ook best wel mysterieus en ook heel erg leuk. Dus weer van mij. Videoclip nummer 8. Dat is Tot in de nacht. Tot in de nacht. Yeah. Tot in de nacht. Dat liedje dus. Voor de mensen die het nog niet kennen. Het is van Fashion Chicks, de songtekst. Of de songtekst, het liedje is van de film Fashion Chicks. En zoals jullie weten heb ik in Fashion Chicks gespeeld. Er staan trouwens ook 2 vlogs online van die dagen. Linkje vind je in de beschrijving van die 2 dagen. Dus hier, tot in de nacht. Nummer 7 staat Up. En daar is het allemaal mee begonnen met dat liedje. En het nummer geeft zoveel herinneringen terug aan X-Factor, waar Be Brave dus derde mee is geworden. Ik weet niet zeker of ze derde zijn geworden, volgens mij wel. En anders zie je het hier ergens in beeld als ik het fout zeg. Maar volgens mij zijn ze wel derde geworden. Dus weer een fragment van hem. Door jou voel ik me up, up, up. Niet down, down, down. Maar up, up, up in the sky. Nummer 6 staat Hallo. En dat liedje is heel erg leuk. En is ook wel een lekker dansnummer. Oké. Is het goed als ik even bij jou kom staan? Hallo. Hey hoi. Als je lacht, als je straalt, dan ben ik voldaan. Op nummer 5 staat What Up. En daar begon de tour altijd mee. Of de opening van Be Brave. Als ze opkwamen, kwam het What Up. En iedereen ging toen helemaal los. Echt zo van What Up, What Up, What Up. Dus dat Nummer 4 staat Ik Laat Je Los. Het is een droevig nummer, maar met wel een heel mooi verhaal. Het is echt een hele mooie clip. Dus kijk gauw. Hey, spelletjes wil ik niet spelen, nee. Dus vanaf nu sluit ik mijn hart voor jou, ik weet niet. Op nummer 3 staat Bij Mij. En dat nummer is volgens mij het tweede liedje van Be Brave na Up. Up kwam eerst en toen kwam Bij Mij. En dat vond ik ook wel een heel erg leuk liedje. Dus het moment. Op nummer 2 staat Doolhof. En Doolhof vind ik ook wel een heel erg mooi liedje. En het geeft zoveel emotionele herinneringen erboven dat Ik Laat Je Lopen of Doolhof wel heel mooi is. Op nummer 1 staat de nummer Verleiden. En Verleiden is zo'n leuk nummer.
Ik heb daar ook een reactievideo over gemaakt. Linkje vind je in de beschrijving. Daar geef ik mijn eerlijke mening over de clip Verleiden. En daar heb ik zoveel reacties op gehad, negatief als positief, dat ik dacht, ik ga een video maken over mijn 10 songs van Be Brave. Dus even terug naar Verleiden. Clip Verleiden. Wat doe jij me aan? Je lacht en kust in mijn nek. Hoe je maakt me gek. Dan was dit het einde van de video. Ik bedank jullie voor het kijken naar deze video. Laat ook even weten in de reacties welk favoriet liedje jij leuk vindt van Be Brave. En welke video's ik nog moet opnemen qua top 10. Dus ben je benieuwd? Dan bedankt voor het kijken en dan zie ik jullie de volgende keer weer in een brand new video. Doei doei guys!